Een soort van grote ruitenwisser en dan schuif ik alles weer schoon en herbruik ik het weer. Ja. Normaal zou er zo'n mal op liggen en dan kun je vier tegels per keer tekenen. Oké. Laten we er even naar kijken, die mal waar je net naar wees. Ja. Dus deze mal, deze zwarte mal bedoel je dat toch? Deze zwarte mal. Ja. Je kan hier ook zien dat daar bijvoorbeeld linksbovenin is een koptelefoon getekend. Met een mobiel en die zit hier ook weer terug in de tegel. Dus oh ja, oké. Okay. Eindelijk afgegoten. Wat gaaf joh. En dan krijg je dus een afdruk van die tekening. Oké. Okay. Superleuk. Ja. Huh? En die tekeningen worden dus gemaakt met de machine. Ja. Dat zou ik even kunnen laten zien. Dat is, hier heb je eigenlijk drie wingen. Eentje voor de horizontale beweging. De wiel aan die kant is voor de verticale beweging en het derde wiel hier is voor de materiaal toevoer. Maar dit is door een ander geproduceerd of heb je dit zelf ook ontworpen, deze machine? Ik heb het zelf ontworpen, zelf gebouwd ook. Wauw. Ja, dat is leuk zeg. Dat is echt super leuk om te horen. Vertel het nog, herhaal het nog een keer. Dus je hebt drie wielen door middel van samenwerken. Ieder een persoon bij een wiel. Kan je al die vrijheden samen gebruiken om... Maar tegelijkertijd, het is niet, dus niet zo dat... Actie, één voor één de dingen worden gedaan. Nee, juist samen. Het idee is dat je altijd samen een tekening kan maken. Wauw, dat is leuk, zo'n groepenproces. Want dat zie je bij kunstenaars nooit eigenlijk gebeuren. Weet je wel, architecten werken samen, muzikanten werken samen, dansers werken samen. Dat is echt mijn engel geweest. Ik wilde kijken van hoe kun je nou gewoon een hele gemeenschap samen laten ontwerpen en creëren. Oké. Okay. En ja, dan ga je afvragen welk product heeft daar nog een voordeel van? En zo ben ik het is een logisch gevolg dat hele gemeenschappen zelf dat ding ontwerpen. Superleuk. Toen kwam ik op de straat, want de straat is toch eigenlijk een object wat iedereen op een hele dezelfde manier gebruikt. Ik heb ook een straatobject gehad. Ook een 30 centimeter, daarom herkende ik het natuurlijk direct. Alleen zeg ik... Heel enthousiast over. Ja, alleen zeg ik het te doen was, weet je wel. Ja, wow. Ja, echt super gaaf. Dus drie mensen. Minimaal. Echt ontzettend leuk. Ja, maximaal eigenlijk ongeveer. De hendel hier zou nog een vierde persoon kunnen zijn om die hoogte kunnen variëren. Oh ja, oké. Okay. Dan heb je dus een ander effect in je druppels. En wat komt er nog een 2.0 uit of niet? Niet in de nabije toekomst. Maar hij is nu helemaal perfect gewoon. Het is een gereedschap, dus het is kijken hoe dat vordert. Maar ja, voor nu is het product wat het voortbrengt zijn de tegels natuurlijk. Ja, en die zien er goed uit zeg, hè? Maar die tegels, dat zijn dus basistegels of is die machine tekent alleen op de tegel of doet dus meer dan? Nee, dus deze mal die hierin zit, het zwarte ding zijn we getekend. Ja. Dat is nu gewoon echt, wat ik zei, ik schuif hem al, ik schuif zo alles weg. Ja. En dat is gewoon puur te oefenen. Oké. Okay. Maar als ik zou zeggen van nou kijk, we gaan tegels maken, dan schuif ik deze helemaal uit. Ja. Dan kan je deze daar helemaal uithalen. Ja. En dan schuif ik daar zo'n mal in met vier van die tegels. Oh ja, begrijp het nu, ja. En daar teken je op. Ja, oké. En voor dat afgieten, dan stop ik bandjes tussen die tegels. Ja, oké. Dan kan je dus gewoon in die... Anders zou het overlopen, ja. Ja, nu loopt het niet over. Ja. Maar het is inderdaad gewoon... Het was het punt van, ja, je moet gewoon dit zien. Je ziet een wiel, je denkt, oké, ik ga draaien. Ja, het is volgens mij een feest om mee te werken met die machine. Het is wel echt een grappig. Ik kan al je eens proberen het te doen. En dan trek je al zo wat... Ja, een lijn. Maar het is al het punt van als je samenwerkt gaat het makkelijker en kan je dus vrijheden gebruiken. Maar die directheid ook. Ik bedoel heel vaak is met druk. Ja, het is wel negatief druk toch nog steeds? Ja. Ja, nog wel, ja. Ja, dus als je een tekst schrijft of zo. Negatief. Ja, precies. Ja, weet je wel, kom je eventjes hier even logo's maken. Moet alles opnieuw, want dan heb je het verkeerd gedaan. Zou je er papier onder kunnen leggen? Of niet? Waar je de tekst al op hebt staan. Ja, wat je ook soms ziet, is dat mensen dat is wel slim, gaan tekenen. Ja, en dan overtrekken. Maar ik bedoel, nee, ik kan even komen, ik probeer maar. Ja. Martin, druk voor mij? Met vier tekenen? Nee, ja, je hebt drie man nodig. Je handen blijven schoon. Je pak. Ik doe wat materiaal. Nee, het is... Oh ja, dat is de cement, ja. Je komt het materiaal uit. Sommigen hebben een ander tempo. Het lijkt wel. Mijn werk te verkloten. Het lijkt wel een tafelvoetbalspel hier. Dat is het wel.
Dat gevoel heeft het ook een beetje. Ja. Dan wel, dan, dat, het is samenwerken, jongens. Samenwerken, inderdaad. Ja, dat gaat niet zo van. Ja, daar hoort afstemming dus bij. Dus ik denk, dat is nog best wel lastig, omdat dat een telefoon is te tekenen. Zo, echt wel. Dus dat secure combinaties maken, afspreken. Dat is echt lastig. Dit is dan een huisje. Ja, maar hoe komt je er dan in? Dat is dus wat je tekent. Dus hier giet je dan cement overheen. En op dit wordt het nieuwe... Ja, dan wordt het tegel. Dit haal je er weer uit. Oké. Dat is gips en anders cement ofzo. Nee, dat is kijk. Van, En dat is ook wel fijn, dat dit is zeg maar... Dit bed is gewoon vloerwerk, want de hele pomp is ook helemaal afgesloten. Dus het is zo'n pompje, dus je perst doorheen. Maar het blijft vloerbaar. Hier niet, hier droogt op, maar in het systeem. Ja. Want dit blijft ook redelijk... Ja, ik kan een foto overheen gooien, maar hij is nog dat het redelijk nat. Dat gaat niet zo snel. En nu inderdaad veeg ik het weg. Hier zit een grote trechter. Ik kom erop in die bak. En dat is gewoon waar ik het dan weer nu vernieuw. Dus dan gewoon laten testen. Een mooi proces en mooie resultaten ook te zien. Ja. Het is echt super gaaf. Eigenlijk, we hebben... Het is zelf in elkaar geplant, zeg maar, dit hele verhaal. Ja, ja. Het is echt helemaal alles. Dus, waar haal je dan deze... Ja, die heb ik op een marktplaats gehad. Die komen vanuit een oud agrarisch instrument. Maar nog een markt. En dat bloed is ook nog een marktplaats. Maar deze zijn wel helemaal zelf gebogen en gelast. Heb je er eentje voor mij te koop, trouwens? Een tegel? Ja. Moet je maken. Ja, want dan ga ik er eentje voor Fleur Spijkers maken. Oh, dat is ja?